als de situatie eigenlijk niet verbetert, dan zit ik eigenlijk serieus te overwegen om weg te trekken. We zijn blij gemaakt met een dode mus, om het simpel te zeggen. Het geduld raakt wel echt heel erg op. En nou uit ik mij nog zelf vrij kalm, maar medebewoners van mij die zijn echt wel heel boos over. Ja. Want als ik dit van tevoren had geweten, had ik hier niet gaan wonen. Voor €800 in de maanden had je een plakje in de Blok in Ljouwert. Dat zit onder de Tesselschade-stritten. Er waren 82 appartementen realiseren. In het gebouw dat voor Hinnebroekt was voor het ministerie van Landbouw. De plek is heel mooi, alleen er zitten hier en daar wat mankementen aan het gebouw. Dat valt wel een beetje tegen. Hierder Frederik Pieters is 26 jaar en betelt het ek allemaal haast €800 hier. Hij is heel klaar met de situatie. We zitten hier misschien met 60 man in het hele gebouw en we hebben 1 wasmachine. Ja, dat ding duurt ook, dat gaat misschien een jaar doen, max, met een beetje geluk. We zijn al nu 7 maanden verder. En ze hebben daarvoor al beloofd dat ze gaan zorg dragen voor extra wasmachines en zo. Nou, je ziet het. Je hebt wie een wasserette beloofd. Een wasserette, zoals het ook in het contract stond. Tim Geilenkirchen is de wetvier van de Lilke Hierdes. Hij had instanties inschakelen als de gemeente en de brandwacht om er hem zwaar te maken hoe de veiligens in het appartementencomplex. Ik heb dat laten testen door de gemeente. Want ik had me de vraagtekens daarbij, qua brandveiligheid ten eerste. Want het is een redelijk doolhof, nou, zoals je misschien zelf hebt kunnen zien. Er staan geen nooduitgangbordjes. Dat was mijn vraag. Kijk, ik heb daar de kennis niet van, dus ik kan er wel dingen over roepen. Alleen dat heb ik dus gevraagd. En het heeft volgens mij een beetje te maken, werd mij duidelijk, omdat het een pand is wat al bestond. Zijn die eisen minder streng dan als ditzelfde pand op dezelfde manier zou worden opgebouwd. Dan zou dat wel aan die strengere eisen worden voldoen. We hebben 2 liften, die heeft het nooit gedaan. En deze doet het heel soms. Nou, we staan nu op de eerste verdieping. Hier staat hij open en vast. Gaat geen kant op. Je kan proberen wat je wil. Maar dat gaat niet lukken. Nou, dat zet ons ook wel een beetje aan het nadenken van hoe veilig is deze lift nou? Nu is het droog buiten, maar als het regent, dan hoor je gewoon, dan hoor je hier het water langstromen. Nou, dat geeft niet een veilig gevoel in een lift. De gemeente Ljouwert kon niet ons dwaan als een inspectie. Maar daarin kwam niet in ervaren dat net doogde. Ze kon wel het hierteam inschakelen. En zij jouwen de hierders advies hoe ze een zaak ontspannen kunnen. In de hierder en of dat kans maakt. Ja, wij komen tot een verschil met het huurteam van rond de €120, kale huurprijs. Dus dat staat ook nog los van de servicekosten. Dat is weer een ander aspect. Dus dat zou ons gewoon zoveel geld schelen. En dat moet de verhuurder dan ook met terugwerkende kracht betalen. Mijn hoop is gevestigd op de huurcommissie eigenlijk. De zaak die wij als alle huurders eigenlijk aanspannen tegen Bakkers en Homme. Mijn hoop is gevestigd dat daar een positief resultaat uit komt voor de huurders. En dat Bakkers en Homme eigenlijk zelf ook gaan denken van dit kan gewoon niet langer zo. Intussen binnen alle appartementen toetst door een speciale landelijke huurcommissie. Zij zullen in september uitspraak doen over deze zaak. Op een gegeven moment dan leg je er maar gewoon bij neer, omdat het een grote, machtige organisatie is. En ik heb gewoon ook het gevoel dat ik redelijk machteloos ben in deze situatie. De verhuurder, Bakkers en Hommen uit Eindhoven, koeën en woe nog red reageren voor uw microfoon. Als straks blijkt dat dat maar een paar euro te veel is, klaar, dan weten we waar we aan toe zijn. Maar we moeten dit soort dingen wel. Ik ben dan de persoon die dat niet zo links laat liggen. Als er onrecht mij is aangedaan, dan ga ik er ook voor zorgen dat dat omgedraaid wordt.